nadat we de actieve oefeningen die hebben, is het altijd nog goed om verder als met de training begint om bij de passieve oefeningen nou wat te doen. En passieve oefeningen betekent gewoon op het plak zelf een aantal rek- en strekoefeningen te doen. Nou, waar we mee beginnen kunnen is vrij eenvoudig. Is gewoon even met de ankels even draaien, beide kanten door. Enkel gewricht wordt even op die manier gestimuleerd. En we recht staan, pakken we even de bovenvoet. Dus nijl contact, dus stretch in de bovenvoet. En probeer de knibbels zo dicht mogelijk bij elkaar te houden. Lichaam mooi recht. En het is gebruikelijk om alle oefeningen ongeveer zo'n 15 seconden vast te houden. Dus dat is wel belangrijk. Dus even die stretch feels en het zien je rond 15 seconden. Pakken we de hamstring even. Nou, we doen het op een beetje een luchtige manier. En dan kun je me even strekken. Dus mijn hekje kan dus ook prima. Met je lichte spreidstand proberen we even het bovenlichaam een beetje te activeren. Dus hier even beide kanten doen. Dus maak het net zo vloeiend welke kant als eerst draaien, maar gewoon lekker soepeltjes beide kanten doen. Vervolgens maak je het iets meer ruimte, dus vooral als het meerdere is, daar houdt even rekening mee in hoor. Draai even de arm. Dus gewoon even mooi langs het lichaam. En dan kan je de andere kant doen. Probeer het bovenlichaam iets meer op te trekken, in je hand in de zijde. En je staat even in je kant door. En op het diepste punt haast even vast. Gewoon vast houden. En je staat de kant door. En tot slot maak je even zo lang mogelijk. Relax het hele lichaam uit. Je op het kin staan. Hand boven die. En maak die zelf zo lang mogelijk. Oké. En dan hebben we een verantwoorde warming-up dingen. En dan kunnen we aan de slag, Femke. Zullen we gaan? Ja, nemen we.